25 jaar geleden werd voor de eerste keer aids in Nederland geconstateerd. In de jaren 90 gingen jaarlijks meer dan 400 mensen dood aan deze ongeneeslijke ziekte. Maar inmiddels zijn er medicijnen op de markt, waardoor de kans op overlijden klein is. Morgen is het Wereld-Aidsdag en hier aan tafel Rob Ruiter, hoofddocent psychologie aan de Universiteit Maastricht, en Eddy Hermans. Hij is ambassadeur Midden-Limburg van het COC en dat is de Vereniging van Homoseksuelen. Chique titel, meneer Hermans, ambassadeur. Ja, Wat houdt dat in? Nou, sinds kort is het hoor. De COC Limburg heeft regioambassadeurs ingesteld. Naar verhand dat er ook op provinciaal vlak veranderd gaat worden. Het werk weerst niet meer alleen maar Maastricht, maar ook Limburg. En COC Limburg heeft ons benaderd. Wij waren toen nog bezig als KEI Midden-Limburg om te fuseren. We hebben dat overwogen naast andere organisaties. En we zijn toch bijeengekomen bij het COC om dat te fuseren. Ja, en wat doet nu een regio-ambassadeur? Nou, regio-ambassadeur doet het werk voortzetten die we al 8 jaar doen in regio Roermond. Wij beheren de relaties. Wij zetten projecten op. Wij ondersteunen projecten. We bouwen bruggen naar instanties, naar andere organisaties. En wij bieden aan iedereen de helpende hand. Ja, kortom, u bent regelneef, organisator, aanspreekpunt. Ik van ben alles en nog wat. Juist. U bent ook actief in het AIDS-comité van Roermond. Ja. Dat is 5 jaar geleden opgericht. Met welk doel? Het doel is om mensen bij elkaar te brengen. Het moment geven van bezinning. Samen in gedachten te komen over een familie, of wel zelf, of nabestaanden, die daar zich kunnen vinden in een moment van rust en herdenking en bezinning. Ja, maar wat ik me afvraag, in de jaren 90 heeft AIDS echt hard toegeslagen. Hè? Er vielen toen 400 doden per jaar. Toen had u eigenlijk een dergelijk comité moeten oprichten. Bent u niet wat laat? Kan zijn, maar ik denk zelf van niet. De vraag en de aanhang die wij jaarlijks mogen ondervinden tijdens de dienst geven ons gewoon zoveel kracht en vooruitzicht dat we zeggen, nou, we moeten gewoon door blijven gaan. En ook na die tijdperk dat het toenmalige, hoe zeg je, grote namen toen dragen waren of de ziekte lijdende waren, nu minder zijn door de medicaties en dergelijke, wil niet zeggen dat het voorbij is. Het is nooit voorbij. Nee, vorig jaar zijn er 66 mensen in Nederland overleden aan de gevolgen van AIDS. 18 meer dan het jaar daarvoor. Dat is een stijging van, ja, hoe je het went of keert, van 30%. Is dat alarmerend? Zeker. 18 mensen vind ik te veel. Ieder iemand die overlijdt aan AIDS is te veel. Of het nou hier in Nederland is, of Duitsland, of in Afrika. Mij doet het pijn in mijn hart als ik zulke cijfers hoor. En dat geeft nogmaals kracht om te zeggen, nou, we moeten blijven doorgaan om gedachtenstroom binnen de maatschappij te veranderen. Ja, maar er zijn adequate medicijnen op de markt tegen AIDS. Hè, cocktails van allerlei soorten pillen. Het zijn zware medicijnen, maar ze helpen wel. Is dat de reden waarom mensen roekeloos worden en bijvoorbeeld weer onveilige seks hebben? Nou, de nonchalantie binnen de voornamelijk jongeren zijn van ik ben hetero, mij gebeurt het niet. Dat maakt me zorgen. Juist omdat de cijfers er niet om liggen. Ook vrouwen zijn snel besmet en van die weg kunnen ook de heteroseksuele het virus oplopen. Ja, het blijft er niet bij. Nee, maar onveilig vrijen, is dat weer bon ton? Het is één van de meest wegen waar het HIV zich kan verspreiden. Ja. Eddy Hermans, COC-ambassadeur voor Midden-Limburg. Een jaar of 10 geleden stond het fenomeen buddy volop in de belangstelling. Daar hoor je niks meer over. Is dat voorbij? Nee, helemaal niet. Buddyszorg Limburg kampt met een buddyprobleem. Jullie hebben een tekort aan buddies? Juist. Ja, ik spreek eventjes niet in naam van Buddyszorg Limburg, want daar is de materie voor mij wat te minder voor. Ik weet alleen dat onze contactpersoon Helene van Erven daar in ons team zitting van is. Ja, maar leg nog even snel uit wat een buddy ook alweer precies doet. Nou, een buddy doet werkzaamheden, begeleidt iemand die aan HIV of AIDS lijdt, verzorgt taken voor hem wat hij niet meer kan doen. Hij begeleidt hem zowel maatschappelijk vlak als ook wel individueel. En voor een AIDS- of HIV-patiënt is dat een eerste houvast.
eigenlijk voor het moment als hij iets nodig heeft. Ja. Het AIDS-comité voor Roermond bestaat 5 jaar. Er is een campagne opgezet om jongeren tot denken aan te zetten. Ja. Wat gaat er gebeuren? Nou, ik hoop dat het al gebeurd is, want als het nu nog moet gebeuren, vind ik het wel laat. Zoals u al zei, de condooms liggen op straat. Dat ligt hier in Nederland ook. Iedereen kan zich ergens overal condooms grijpen. Ze worden niet genomen. Binnen de homo-scene eerder als bij de hetero-scene. En bij de hetero-scene wordt het meestal door de meiden genomen, de dames genomen, dan door de heren. Dat is een trend die wij al jaren zien en ons ook wel ongerust over maken. Zodat we dus ook die campagnes zijn gestart op scholen, bij GGD's, ziekenhuizen, openbare gebouwen. Om jongeren zo kort te benaderen en hun te wijzen op hun gedachte van ik ben hetero, ik kan het niet krijgen, mij zal het een zorg zijn. Het thema van dit jaar van onze manifestatie rond Wereld AIDS-dag. Ja, Wereld AIDS-dag morgen. Jullie hebben allerlei activiteiten op het programma staan in Roermond. Wat precies? Noem een paar highlights. Nou, natuurlijk de wandeling. Die wordt zowel in Maastricht georganiseerd bij onze Lieve Vrouwenbasiliek als ook in Roermond. Na een dienst in Roermond. Wij hebben dan een compleet programma samenwerking met de Zorg Limburg, Centrum Kapel en de basisgroep Jonge Kerk. Hebben wij een ecumenische dienst. Daarna hebben we een wandeling naar het Brunneke en daarna is een themaavond. En die wordt dit jaar door Huub Dekkers gedaan. Hij doet in Thailand veel werk verzetten en hij heeft foto's en veel materiaal en informatie voor ons ter beschikking. Oké, Eddy Hermans, succes morgen met Wereld AIDS-dag. Tevens het begin van de Roze Week, hè? Ja, zeker. Het Songfestival, 6 december natuurlijk, het highlight. Ja, ik mag het niet zeggen, maar ik doe het toch. En er zijn ook kaarten verkrijgbaar. Goed, ook dank Rob Ruiter. Graag gedaan.